Dit weer het concours Hippiek in Dokkum, fjouwer Ierlien. Een grut spektakel dat elk jaar een soort taskogers loekt. Maar dit jaar bloot het voor het derde jaar op riegen stil op het terrein. Het hienste evenement is vanwege organisatorische redenen op nijs krast. Dat maakt het de toekomst van het Dokkumer concours Hippiek tegen onwis. Ja, dat werd natuurlijk heel lastig. En dat hing het dus nou een beetje van dit jaar af. Kunnen we het van elkaar krijgen? Zullen we het dan zitten of zullen we het net zitten? En ja, als we het net zitten zullen, dan is het waarschijnlijk gebeurd met het concours Hippiek hier in Dokkum. Het evenement kwam op losse schroeven te staan, toch vurk aan de sportvelden dat het concours normaal sprutsen op houden wordt. En om het op de jeddere takkingsdiek van Grutte Wijnen nou de McDonald's zit. Ook is er een tekwad aan deelnemers, hinders en vrijwilligers. Het skrassen is een bittere pil voor de organisatie. Dit na 2 jaar stilstaan te springen stieren om los te gaan. En ook gingen we steeds binnen maatregelen versoepeld. We zeiden, dan kunnen we wel los. Maar dan komen er zoveel extra dingen omheen dat we zeiden, het ging gewoon net. Want we hebben een grut nationaal concours en wij willen die standaard aanhouden. Dus wij willen eigenlijk net volle minder dat mensen zeggen van, er rieden wel wat hinders, maar eigenlijk is het niks. Ja, uiteindelijk hebben we toch zijn van, het wordt hem net. En we vinden het gewoon super jammer. Nou het elkaar makkelijk is om dit jaar in Dokkum geen concours Hippiekdal te zetten, is het tijd om nooit te denken hoe takom hier. Want we moeten het volslijn opjaan voor de organisatie net. Wij willen nou dit jaar broek om te inventariseren, om te zien van gaat het lukken qua sponsoring, qua vrijwilligers. Met de velden van hoe komt het, want dan hebben we nog een jaar de tijd om dingen te regelen. En dan is het maar de vraag van zullen we het dan nog zitten of hebben we echt zoiets van we hebben 80 jaar hellen en dat wie het dan. Want we roepen stiekem ook wel eens zoiets van 80 is prachtig, maar eigenlijk willen we nog wel terug.